weer een prachtige speelplek geopend aan de Columbuslaan. Nou, de speelplein was hier al een hele tijd, hier midden in de wijk, in het Marco Polo plantsoen. Maar hij was gewoon heel erg verouderd. Dus het was hard nodig om hier samen, ook met de kinderen uit de buurt, deze prachtige speelplek opnieuw in te richten. Ja, daarachter. En voordat het allemaal vernieuwd was je hier toen vaak te vinden? Nee, ik was hier nooit. Ik was meestal bij het tennispark, want hier was het saai en zo. Het was niet echt veel leuks. Maar nu ga je er wel naartoe? Wel, soms denk ik. Wat vind je ervan? Leuk. Leuk en de kinderen meer spelen. Welk toestel vind je het leukst? Hè? Welk toestel vind jij het leukst? Die draait in. Het spettenbadje is dus vernieuwd. Wat is er nog meer veranderd? Nou, eigenlijk is deze hele inrichting echt helemaal nieuw. Dus ook al die verschillende toestellen die je hier ziet. Bijvoorbeeld het draaiend element wat je daar ziet. Dat is ook samen met de bewoners en samen met ook de kinderen ook bepaald. Van welke elementen willen we hier dan graag zien aan spelelementen. Ik ben Xander Verhagen. Ik woon hier op de Columbuslaan. Ik ben een bewoner van hier aan de overkant van het speelpleintje. En de gemeente wou het pleintje opknappen en vroegen ze een beheerder voor. Want ze konden geen beheerder vinden. En als er geen beheerder was gevonden, werd het pleintje niet opgeknapt. Mijn taken zijn nou van als het mooi weer is zoals nu, dat ik dan het zwembadje 's morgens aanzet of 's middags of in het weekend. En dan dat ik hem schoon hou en dat de kinderen kunnen zwemmen. En dat ik hem 's avonds weer uitzet. Kom je uit de buurt? Ja. Dus ga je hier vaak spelen? Ja. En welk toestel vind je het leukst? Het zwembad leuk. Het zwembadje het leukst. Wat vind je van het opgeknapte park? Nou, de Blauwpark vind ik met mijn kinderen echt leuk. Ik vind het ook zelf ook leuk om te spelen, maar ik kan niet alleen sturen. De weg is niet veilig, vind ik. Want ze rijden heel hard, ze kunnen niet alleen oversteken van de weg. Wat vindt u ervan? Ja, ik vind het mooi geworden. En denk ik gaat heel gezellig worden.